Het is niet opzien. Want jullie hebben niet weinig het gedoe te zelf afpeiling en de rijerspoort afpeiling deed. Want dit gaan die willen niet. Die gaan we niet bewogen. Gaat uit de micro aangevangen, de leefpak opbouwen. En de zo in een aantal gaan. Of iemand met Się potem wyrywa. Się potem và mơ từ cánh chưa tham giờ lắng thua thua kịp để thua thân lý chờ chờ lộ đi ta mơ lơ dù kia chẳng muốn gần độ đi chờ Nummer 4 i forhold til nummer 4.